Maar wij kweken hier alles biologisch. Ja, alles biologisch. Mijn zus heeft een blerik. Wij zijn elke zaterdag hier, zeker van 10 tot 12. Zijn we elke zaterdag. Ja, weet dat. En dan kun je een keertje aankomen. Ja. Kunnen we je gegevens opschrijven? Venlotroom en dan kan doen. Ja, kan doen. Wij zijn van de oogsttuin. Oh, van oogsttuin. Het moet geen eliteclubje zijn, het moet geen elitair clubje zijn. Het moet geen mensen zijn die zeggen van wij willen die en die mensen erbij en die niet. Weet je wel, dat vind ik dan, iedereen moet daarbij kunnen komen. Maar we vinden wel dat iedereen geaccepteerd moet worden zoals die is. Dat vinden we wel. Dat ligt wel ten grondslag aan de tuin. Deze buurtmoestuin doet mee aan Kern de Pit, een wedstrijd in het kader van leefbaarheidsbevordering. Belangrijk in dit project is het telen van eigen gezonde voeding, een thema wat tegenwoordig geweldig in de belangstelling staat. Maar nog veel belangrijker is het om een situatie te creëren dat buurtbewoners zich heel makkelijk kunnen ontmoeten op deze fantastische plek. Venlodroom was hier in Venlo-Oost actief. Venlodroom was bedoeld voor mensen die een droom hadden om te proberen die samen met de gemeente en andere mensen uit de buurt op te zetten. Je moet bewoners recht van inspraak geven en laten zelf beslissen wat het beste is voor hun buurt. En dat zie je aan het park. Hoe dat helemaal is ingericht, hebben de bewoners allemaal zelf voor elkaar gekregen. En dat vind ik fantastisch. Ja, tuintegels. Ja, die liggen er nog. Achteruit gehaald worden. Nee, die staan op een stapel. Die kunnen we zo meenemen. Maar we moeten wel een aanhangwagen hebben. Ja, maar dat gaan jullie regelen. Hebben jullie al een afspraak gemaakt? Nee, nog niet, maar dat kan na NL Doet. Ja, nou dat... Nee, Ja, voor NL Doet. Oh, ik dacht het juist Dat is niet. juist voor NL Doet. Dat moet met NL Doet hier zijn. Ik heb deze week nog de aanhangwagen, dus ik kan het wel zelf even... Maar ik moet iemand hebben om mee te sjouwen. En Ja. een kruiwagen. Ja, Joeke en ik Chris heb willen een helpen. steekwagentjes thuis staan, dus niet meer zo goed, maar... En Chris had ook een steekwagentje. Nou oké. Nou, dat besluiten we nog even kort. We gaan nou even flyeren. Ja, is goed. Oké, Ik hou contact. Oké, dankjewel, Cyril. Ja. Tot ziens. Op de laars ook, hè? Dat goed. Ja, zeker. Authentiek, wij gaan met z'n auto. Ja. En ik ben van de Nederlandse Kamer van de Nationale Vrijwilligersdag. Wij organiseren zaterdag 22 maart 10 tot 16 uur een vrijwilligersdag van hier in de buurtmoestuin, waar u zelf ook groenten kunt komen verbouwen of voor de gezelligheid kunt komen. En we vragen of u daar geïnteresseerd in bent, dan bied ik u deze uitnodiging aan. Als u kunt kijken wat u ermee doet. Dankjewel. Oké, ik wens u een fijne dag. Dank je, hetzelfde. Dank u. Hoi. Hoi. Ja, wij zitten eigenlijk in de tuin van Kandoen. Met toestemming van Woonwens en Kandoen hebben wij daar dus de buurtmoestuin op mogen richten. Daarnaast hebben we met het opbouwen heel veel contact gehad met de gemeente. Gewoon om dingen na te vragen. Maar ook omdat we bijvoorbeeld tegels... we hadden materiaal nodig om die bakken mee te bouwen. En uiteindelijk hebben we gekozen om dan tegels te gebruiken die door de gemeente toch weggegooid worden. Het zou heel gezellig vinden als je zou komen. Ja, hopelijk. Ja, misschien.
Goedemiddag, hartelijk dank. U kent mij, ik ben de achterbuurman. Nee, Nummer 9. nummer 4. U bent van nummer 4? Ja. Oh, niet, dat is ook 9. Nee, buurvrouw. Oh, de buurvrouw, oké. Dan hoef ik bij nummer 4 niet te bellen. Oké, bedankt. Goedemiddag. Ah ja. Kaartje, kom hier. Hier binnen. Wie is dat? L1, de Limburgse omroep. Ja, nou en op. Kom op man, al dag. Dit staat er nog op. Kaartje, kom binnen. Hier binnen. Binnen. Ik wil je uitnodigen om 22 maart hier in de buurmoestuin te komen kijken voor de gezelligheid of voor te kijken of je wat groentes of fruit wilt telen. Nou, ja, Okay. Zeg je mijn zusje, is dat al doen? Ja, Nel, je kunt meer als je denkt. Al is het maar voor de gezelligheid. We willen wat aanbieden voor de mensen hier in de buurt. Nou, en een stukje gezelligheid, daar ben je altijd voor. Dus ik geef je ja, nou, en gisteravond ook. De film zijn vloog gewoon door de VVV verloren heeft. Wacht, man, ja, kom, zo. Ik geef je Nel, ik zie je dan. Kom eens kijken. Ik hoop het, want mijn spieren die verzaken me af en toe. Ja. Vroeger was het in een volkswijk normaal dat je voor op de stoep gezellig ging zitten. Dat je normaal even met de buurman kletsen hoe het was en hoe het met iedereen ging. Dat is verdwenen, maar door dit soort lokale buurtprojecten, ook ten aanzien van de veiligheid en de veiligheidsbeleving vooral, dat je mensen leert kennen die om de hoek wonen. Of dat je zegt van hé, we kennen elkaar en we zeggen eens wat vaker hallo tegen elkaar. Ze zijn allemaal niet meer heel erg jong. Ik denk dat we zitten allemaal rond de 40. De jongste zitten rond de 40. En de oudste is al over de 70. Dus ja. En dan komen er, omdat er bij ons in de buurt toevallig een seniorenflat staat, komen er vaak senioren voorbij. Het is ook wel eens gebeurd dat iemand enthousiast uit zijn scootmobieltje kwam om te vertellen hoe we het moesten doen. En dat is gewoon heel erg leuk. Ik heb toch deze afgemaakt. Die hebben dus een aantal mensen met een beperking. Die zijn hier actief, die doen bijvoorbeeld papier prikken. Maar die doen ook klussen voor ons. Die hebben ook verschillende dingen. Van de week hebben ze nog paaltjes voor ons gezet. Het hek gezet, achter, daar zijn ze mee bezig, een groot hek te zetten. Nou, en hier hebben wij... de eerste vrijwilliger uit. Komt u binnen? Welkom. Ja. Oh, het is wel lekker om 6:30. Ja, we zijn net een beetje uit aan het leggen aan van Hans P. Wim van Heurik. Wim van Heurik, ik ken uw gezicht ook wel. Burenhulp, Repaircafé. Ja, Repaircafé. Ja, nou weet ik het weer. Ik heb met u samen aan de machine zitten schroeven of niet? Was dat met, ja. Bijwagen. Ik vind het ook echt gewoon heel leuk dat mensen dat dan gewoon doen. Vraag daar dan ook om. Zeg nou, kom maar, wijs het maar aan, want ik weet het niet. En wij moeten ook nog wel leren. Ik bedoel, ik begin net. Dat is dat gevoel, dat heb ik dus al dit is het tweede jaar dat ik bezig ben, maar dat gevoel heb ik al jaren. Ik begin net. Rond 5, 7 kilo, maar dan moet je bedenken, je doet het bijna 8 uur of 8 uur lang achter elkaar. Dus honderden van die emmers per dag. Maar je moet denken, even kijken. We doen ongeveer 30.000 rozen en in zo'n emmer gaan er steeds 80 erin. Dus, 30.000 per dag? Minimaal. Nou, en dat is ja, dat was het zwaarste werk. Hard werk. Want ik zeg wel eens meer, als de economie zo doorgaat, hebben we over 10 jaar geen bloemen meer in de tuin. Maar net als vroeger, een rijtje bonen, wat vrijen en een kropje sla. En nu? Heb je al ander werk of nee, nog niet. Ik zit nog
Gewoon via uitzendbureau. Steeds tijdelijk werk. Ja, bankhuis. Dus we zijn toen met z'n allen dit begonnen. En intussen hebben wij zelf een 1/3 hectare eigen beheer. Ja. Dus we hebben het hier niet meer zo nodig. Maar we voelen ons nog steeds betrokken, dus we doen er steeds mee. Je bent van Venlo Groen? Nee, ik niet. Laura. Oh, Laura, oké. Ik ben gewoon de stilzwijgende echtgenoot die handwerk verricht. Niet meer. En jij doet het werk? Laura doet ook niet meer. Ja, die heb je ook, hè? Ja. Ik heb het voorheen vaker in mijn eigen tuin geprobeerd en dat lukte niet. En vorig jaar heb ik voor het eerst een goede oogst gehad. Maar ook omdat je dan van elkaar leert. Zal ik je een paar handschoenen geven? Ik geef deze handschoenen. Oké. Ik kan niet werken met handschoenen, ik werk zo. Oké, ook goed. Als je wil mag jij hier schoppen en dan gaan wij kijken even erachter van met de kruiwagen. We hebben 2 kruiwagens en dan kunnen we met... De Nederlandse Heidemaatschappij die heeft een soort van wedstrijd lopen voor buurtprojecten. Ja, zodoende zijn wij daar aan mee gaan doen. Ook omdat je als beloning, als je je project neer hebt gezet, krijg je sowieso een beloning. Ja, het is op zich natuurlijk, als je erop kijkt, best een groot bedrag. Maar vergeet niet dat er natuurlijk ook zeker behoorlijk wat fruit aankomt. Ja, en het is niet alleen voor ons, voor de buurt. Hè? Ja. Dus het is een... en dan denk ik... En die fruitbomen, dat is iets wat we in een park hebben aangelegd. En het Marianenpark is eigenlijk onderdeel van die moestuin. Of de moestuin is onderdeel van het park. Want dat ligt aan elkaar. Ik wil wel dat het zo aangelegd is dat ze er niet toe uitgenodigd worden om dat als afkorting te gebruiken. Maar dat het wel leuk wandelen is erin. Want daar staan straks wel fruitbomen, struiken en wie weet wat we er nog meer onder zetten. Als we niks met een hek gedaan krijgen of weinig met een hek gedaan krijgen, kunnen we alsnog die witte, zwarte en rode bessen hier langs zetten. Dan heb je een afscheiding. Goed idee. Ja. Ja, en als we, stop eens even, als we voordat we eraan beginnen even het gras rondom weg kunnen halen met z'n allen, zijn we er zo klaar mee. Gooien we dat hier ook op en dan kunnen we het straks met de kruiwagen wegbrengen. En dan is duidelijk waar het ophoudt namelijk. Helpen jullie even mee? Mag ik ook eentje? Ja, kom van, kan je nog eens. Kom maar. Ja. Oh. Dankjewel. Zijn dat niet de hierensteentjes? Ja. Mooi, zelf gemaakt. Mooi zeg. Dank je. Ja, niet in het midden, want dan moet je langs. Ik kan zeggen over 2, 3 jaar als langzaam gewoon kinderen beseffen van hé, er zit fruit aan die bomen. We respecteren die bomen, want die geven ieder jaar heerlijke peren of abrikozen. Of, het zijn struiken trouwens. Dat weet ik dan weer wel. Abrikozen groeien aan struiken. Nou, ik zie hem al lachen die boel. Ja, en hij erbij. Ja. Toch? Je hebt het aangepakt, dus vraag mag. Met de voet? Zo, hè? Ja. Een beetje dieper. Ja, problemen oplossen. Wat heb je voor problemen met een moestuin? Een moestuin is gewoon een moestuin. Ik zie daar geen probleem mee. Het is gewoon aanpakken en niet te veel praten soms. We gaan gewoon hier zo. Ja, en dan heb je de moederboom in het bos. Dat is weer een ander verhaal. Dat heb je in oude bossen. Daar heb je van die hele oude bomen, honderden jaren oud. En met dat mycelium wat wij hier nou ook in de grond willen gooien, daar vormt zich een soort onderaards web in het hele bos. Nee, meneer, gebruiken zo'n dikkere en grotere boomstam. Gaan ze met heel veel mensen zo. Maar ze vormen dan ook een soort buitenstelsel, waardoor de bomen met elkaar kunnen communiceren. Dus ze wisselen voedingsstoffen uit. En als er dan bomen doodgaan, dan geven die de voedingsstoffen af in het web en de moederboom neemt het weer op. Dat mycelium dat verbindt alles met elkaar. Ja, het mycelium maakt van het hele bos één groot levenwezen. Ja. Dat is mooi. Dat je dus eigenlijk zo verbindt met de wijk dat je iets permanents daar wil creëren. Dus permacultuur kan je ook zeggen, dus permanente cultuur.
Ja, dus dat is de verbindende factor. Is dit de wijk waar Geert Wilders is opgegroeid? Ja. Karel van Egmondstraat. Ik kan het huisnummer ook nog geven. Is het nou het antwoord op Wilders, PVV? Is dit het antwoord op Wilders? Er is in deze wijk veel veranderd door dit project. Want mensen zijn eindelijk eens met elkaar weer gaan praten. Door alle moderne media van tegenwoordig zit alles maar op internet te vertellen wat ze leuk vinden. Maar op straat zie je niemand meer. Nou, het is het tegenovergestelde van Wilders, hè? Dus ja, als je dat een antwoord moet noemen, ja, denk ik wel. Oh, wacht, zit die toch weer verkeerd? Zo. Zo. Zo, zo. Nou jongens, zullen we dan maar? Oké, nou, op naar de frietbak. Licht uitmaken. Zit hier wel goed hoor? Ja, die zit zeker goed. Allemaal gaan. Als we het niet zo. Ja, dan snijden we hem toch gewoon zo met de hand gaan. Helemaal leer. Dus. Ik kijk een beetje uit met een mes als dat zo scherp is. Ja, ik zeker kijk dat maar ja. Nee, het hele ding dat kan toch niet in de friet snijden? Nee, dat is een klein snijdertje. Hallo, klein snijdertje. Ja, maar dat bedoel ik. Nog steeds een schaal. Zal ik even nog een schaal brengen? Ja, doe maar. Dat zou fijn zijn. Is de bedoeling de hele pompoen schoon te maken? Dan krijg je verschillende frietjes. De ene is een met schil, de binnenste is zonder schil. Dus ga je nog een schaal halen? Goed. Schaleman. Is dat weer Jan zo? Ja. Als je dat doormidden snijdt. Ja. Of die
die andere kant. Dat zit ik voor je vingers. Ja. Ja, jongens, stop maar met dat gesnij. Kijk hier. Wat is hem? Kijk. Voilà. Kijk, er zit nog... Dus dat scheelt een hoop werk. Wij zijn aan de Oogstuin. Oh, van Oogstuin. Maar als je gewoon een keertje op zaterdagochtend langskomt, nee, tuurlijk. Dan kunnen we wat gegevens uitwisselen. Ja, en dan kunnen we je dan kan ik ook zaadjes en zo meenemen van fruit. Ja, Komt het fruit. precies. Ik heb er wel en dan kun je ook uitnodigingen in. krijgen voor vergaderingen en dan weet je ook wat we aan het doen zijn. Is goed, prima, dan weet ik dat. Ja? Hey, bedankt hè. Jo, hoi. Het komt allemaal, past allemaal in elkaar als een puzzel. En daardoor hebben wij iets op poten gezet vanuit gewoon puur natuurmiddelen. Kijk daar, die takken die ik daar heb gemaakt. En daar heb ik een bak gemaakt met alleen maar helemaal weinig middelen gekocht. Maar alles van wat er voorhanden was gebruiken om er iets goeds van te maken. En de ander komt dan met de kennis van een permacultuur. Nou, en toen ik dat hoorde, ik denk, ja, dat vind ik interessant, dat wil ik het meedoen. En zo is het balletje gaan rollen. Zo. En meer heb ik er eigenlijk niet over te zeggen. Of moet ik in mijn duimen zuigen, dat wil je toch niet, hè? Nee, dat komt nu maar zo. Oké, bedankt.